verhaal vertelde van het verzet, had mijn grootvader met een Duitse bajonet. Een Duitse bajonet. Ik was nog geen 10, het was het allerschoonste wat ik ooit had gezien. Ik rende naar mijn moeder toe, trots en dolblij. Die weer heel zot, maar ik kon er niet bij. Ik kon er niet bij. Bij mijn verstand. Moeder zei een mes, dat is de duivel zijn hand. De duivel zijn hand, de duivel zijn hand. Moeder zei een mes, dat is de duivel zijn hand. Toen was er eens een kerel op de middelbare school. Die zat me op de kloten en daar raak mijn buk van vol. Kan er mijn buk van vol. Ik kan het heel had. Ik trok voor het eerst mijn mes en die koos het als een pad. Vanaf die nacht had ik mijn mes altijd op zak. Zonder voelde ik mijn eigen niet op mijn gemak. Was niet op mijn gemak. Die hield me in de brand. Maar moeder zei een mes, dat is de duivel zijn hand. De duivel zijn hand, de duivel zijn hand. Moeder zei een mes, dat is de duivel zijn hand. De duivel zijn hand, de duivel zijn hand. Moeder zei een mes, dat is de duivel zijn hand. Toen zat ik eens te karten en ik won niet een keer, want er zat erin te zuren en ik stak die Duits neer. Ik stak die Duits neer en ik kwam een revanche. Ik zag die vent vallen en die had geen van kans. Een maand of wel later weer het vonnis onthuld. 8,5 jaar, maar het was niet meer schuld. Het was niet meer schuld, ik had het niet gedaan. Degene die hem stak, dat was de duivel zijn hand. De duivel zijn hand, de duivel zijn hand. Moeder zei een mes, dat is de duivel zijn hand. De duivel zijn hand, de duivel zijn hand. Moeder zei een mes, dat is de duivel zijn hand.